dus het telen en verwerken van zuurzak. Uitsluitend zuurzak voorlopig. Maar we zijn ook bezig met proeven van tamarinde en marcousa. I'm a soursop lover, so it is easy to be convinced. But it's quite nice. It's very nice. It's, you taste the healthy goodness in it. How is your visit to Suriname? So far? It's been too short and too full of work. But it has been quite good so far. Things have been going very smooth. Maar heel lang verhaal kort te maken. Een nicht van mijn vader die was ziek en die had kanker. En zij had dus graag tijdens haar ziekbed dat we dus, omdat mijn vader altijd landbouwer is geweest, was haar wens dus dat wij ook aan zuurzakteelt gingen doen. Omdat zij aan het eind van haar ziekbed geloof had dat zuurzak haar zou genezen. Maar helaas was het in een vergevorderde stadium, dus heeft het niet gehaald. En toen zijn wij dus begonnen en mijn vader is altijd al landbouwer geweest, mijn man ook. En we hebben het direct groot geprobeerd. We zijn direct begonnen met 2.500 bomen. En toen we eenmaal begonnen met de productie, hebben we dus gemerkt hoe groot de vraag is van zuurzak. Maar ook wat voor gezondheidsvoordelen hij heeft. Ik heb statement sieraden, dus one shoulder kettingjes. Ik heb statement sieraden, herenkettingen. Ook voor baby's heb ik leuke ograi krala's. Dat is het zo'n beetje. Als ik naar die sieraden kijk, hoe kom je elke keer op zulke ideeën? De creativiteit, van waar haal je die vandaan? Vanuit de natuur, want ik werk ook het meest met natuurlijke elementen. Stenen, awara, maripa. Dus ik werk met verschillende dingen vanuit de natuur, dus vandaar haal ik mijn inspiratie. Ik heb een ketting gemaakt van draad en maripa. Dit zijn jonge maripa vruchten, toch? Ze zijn niet volgroeid, ze vallen. En ik zeg altijd, ieder heeft de tweede kans nodig. Dus ook zo die maripa. Ik neem ze, ik maak ze schoon, ik reinig ze. Ze drogen mooi netjes en dan vernis ik ze. Hun krijgen ook dan een tweede kans als sieraad of accessoire.